Goeie. Ooit wiekers op het Veenhoopfestival. Onder taap stie een kele man enkel een spiekerbroek aan. Hij stuurt in je vinger omhoog en ze zet een pilsje van hem del in, zodat er wenst is een plastic glas. Nou, de man joeg een munt en sloeg dan met dezelfde hand het plastic glas om barrels. Het bier spuit in de romte, maar net in je murkert, del uit meer bier hoe de groene zat in de glazen zit. Die man die weer een vinger omhoog en in jaloerke dat ik dat de schoen had, schat ik in dat er 40 pilsjes kapot slaan had. 2 mannen alleen, denk. En er week net iemand die hem om die man bekommerde, hij was alleenig litten in zijn trauma dat er geen bier meer in zijn leven had koe. Heel Friesland kwam van de week in actie. Het Veenhoopfestival is heel erg met bloeien. Want de Leeuwarden krant is kreun dat elk evenement denken moet om het milieu neffens volle strenger en warmen. Aan het Soeboer van FNP, hij liet het zuiver wat op de man die ter op een Veenhoop pilsje zo'n smot sloeg, die is us gewisse en sloeg verbaal het provinciehuis om barrels. Hoewel ik zal linkende wij de nieuwe journalistiek van de Leeuwarder Telegraaf begint te begrijpen en lees hoe ze dit verhaal uit het verband kwotten, is het aan de andere kant tegen gevaarlijk als de provincie er in een allerhande regeltjes insmiet. Want die betekent de provincie zelfs net, die komen van Bobbouw, of Den Haag of Brussel. Voorbeeldje. In Friesland ben Leeuwarden Drachten en Heerenveen aangewezen als economische achterstandsgebieden in Europa. Want pas als je een soort mensen in grote bedrijven hebt, dan kom je in aanmerking. En als je dan ik nou weet dat het geld bij bedrijven te landen komt, krijg je in die regio, dan ben je haast rij om mensen die zeggen we moeten uit Europa te volgen. En in Den Haag rennen ik de meest vreemde touwtjeloekers om die het soks zonder een kaam te krijgen roemstraaien. Ja, tijdens zie je er een ambtenaar aan je vergunning aanvragen en die wist wat het ook gier. En die zei die maar even om denken dat die boer om 4 uur de dik om had met zijn kei, dan kan je wel los. Nu maar in februari de vergunning voor het Veenhoopfestival aanvragen en dan kan je een week tevoren het bericht krijgen dat het net er ook in kan, omdat er een letter protter zit te brieden in de BM bij het ingangspaad. Ja. Maar dat is mijn bedoeling net, Rob verantwoordelijk deputaire Douwe Hoogland. Hij had de regeltjes vanzelfs eerst net lezen voordat hij zijn handtekening zette. En de Rob van het oor ik neer, want de provincie wil net met de passen praten, omdat ze verbusteren wie hoe de Leeuwarden kranten der hoe skreun hier. Douwe die lutste nieuwe verwarring in en zal het beter formuleren later. Nou, dan hebben we nog 2 jaar willen, want dat kennen we helemaal net. De regels, zei Douwe, die ben enkel bedoeld om het allereerst sneller verrennen te laten. Maar als het hudder mat, dan show je enkel naar de regels. Nou, en dan staan inderdaad alle dwarsfeesten, de PC en het Veenhoopfestival op een wip. En als een ambtenaar dan ik nog nooit in het Griepers rakschild had en de regels volgt, dan ken het net eens. Als hij er wolschild had, dan had er jongen dat het Veenhoopfestival in de wereld lang net doogt. 3 dagen een allerheiselijkste leven van de snallebalkers. In het rakkel is er de meest vreemde vaartuigen, het doet zeer oneigen. Meesten die de wanja van Westkip had die vlechtje. Ben dus de volgende dag ik net bij het scootje ziel naar die vreemde wetterbouwsels de mar opvaren de radio saluut dat het in Greens Jerk en ze vernielen soepende uw hille gereid. Kalm maar aan. Kalm jongens die bij Douwe op een stoepen stien in Noordzerk. Ik kom net aan Jem Veenhoopfestival. De man die de 40 pilsjes stikken sloeg, die had er een hier versparren. Maar dat hij de slets wal vol pistet, stiert in de nieuwe regeltjes dat zoks net ken. En wij willen enkel dat Douwe dan even degen tegen dat. Want de oren 360 dagen pis je daar enkel nog kei.